Ladies and gentlemen, hello and welcome to Unit Lost. I am Stylosa, and was I wrong to make that video that I made yesterday discussing the state of competitive? Well, what you've got to realise is, guys, I am not a mouthpiece for Blizzard. I don't just sit here and go, oh yes, this and that, I love this. No, I'm a human. I'm just like you guys. I love this game. I play this game all of the time. Like I said at the end of that video, I play it all of the time. My entire job, life, it revolves around this game. I produce videos on the game. I'm active in the community, all of that stuff, all of the time. It takes up all of my day. So I am going to feel very connected towards the community, and I'm going to feel that what I'm going to say might resonate with the community, and if it does, that's great. Obviously, one thing I'm not trying to do is just put videos out there because I've had a bad game, which some very, very strange people put that comment towards me. I'm like, hang on, no. But on the other hand, there were also other comments that were like, Sty, you can't say things like this. You'll stop people playing Overwatch. Hang on a minute. I'm trying to make this game a better place, and all I'm doing is talking about my experience. And when I look at the stats on that video from yesterday, there's almost 9,000 likes on that video. That says that, yes, a lot of people do agree with what I've said, but also are feeling the same kind of way. It might not necessarily be that they agree, but they have the same sort of feelings towards it. Now, let me just be very clear with the way competitive works right now on Overwatch. It is random, it can be depressing. But the fact is, if you are a good player, you will get to a higher rank. The problem is, it could take you a day or it could take you a month to do this because you literally do not know what teams you're going to be matched with. Now, it doesn't really matter who you're matched with, you should be able to pull yourself through. That's one argument that I've seen. And that is true, kind of. But if you've got trolls on your team, which happens all of the time in Overwatch, because there is no punishment for these people, then it's very difficult to do that. And I've actually got concrete evidence of this. One of my accounts gets easily into Grandmaster, no messing around. It finishes its placement games, mid-master, and it just wins the next 5, 6, 7 games straight into Grandmaster. It's fine. It's never dropped from that. It's always been there, right? The whole season. And it's played quite a few games. My other account, which is the one I've spent the most time on, which hilariously is stuck in, well, it was stuck actually in low master for a very, very long time. It was a win-loss, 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 even though I felt like I was actually playing well. And that's where that video came from. It's frustrating to be trapped like that. People talk about Elo Hell. Elo Hell doesn't exist. That isn't Elo Hell. What that is you just rolling the dice and hoping that you get a team that are willing to work together. Because like I covered in the video yesterday, you cannot carry in Overwatch. You can in certain very extreme circumstances. So if you take a Grandmaster player and put him into a silver game, yes, he will carry, right? That's just a fact. But if you take a Grandmaster player and put him into a Platinum game, it's going to be difficult, right? If the team are not willing to work together, but the enemy team are. Because that's what Overwatch is. It's a team game. The example I gave yesterday with the Winston barrier, you can extend that to anything. Like, extend it to a Reinhardt barrier. If Reinhardt is walking forward with his barrier active in your face, and you're playing Soldier 76, and you're trying to shoot through his barrier, obviously you can't. You need to damage the barrier to destroy it. But he's got a soldier behind that, and he's firing at you through the barrier. He has a major advantage because you can't damage him, even if you are 10 times the better player than that guy. I've got news, guys. If you can't damage him, well, then he's going to kill you. And that's the beauty of this game. That's why I love this game, because it's accessible for all kinds of different players, and that is the it's the magnificence of this game. You can take somebody who is not an FPS player and they can play Reinhardt, right? Yeah, you still need FPS sort of awareness, but they could play a Reinhardt, they could play a Winston, they could play a Mercy, they could play a Symmetra, they could play a Torvald. There's so many different characters in this game. It's not just, oh, everybody's playing Soldier or McCree or Tracer, so if you've got bad aim, well, then you're just going to lose. It's not like that, and that is what makes the game awesome. The problem is, when you go into competitive right now as it stands, you are not given a chance to build a team. You're just thrown into a mixer with people who have got similar MMR to you, or similar MMR and similar SR, I guess, because people who do decay down, they will still get matched into your games because it's still based off your MMR and all of that stuff. But obviously that only affects people above 3k. If they're not willing to work together, you get absolutely hammered, and that's just not great. You see, what I'm trying to say is, right, I'm just part of this game's community. I know I'm in a position where if I say stuff, people will be like, oh yeah, you know, what's Sty talking about? And then a discussion will take off. And that's both a good and a bad thing. And I think I've never really gone out there and just made videos which are just terrible videos that have zero content. All of it is based on my
honest opinions. That's what everything on this channel is based on. Like, I don't go out there and just start arguments. Like, there are channels that do this. They'll just say things that are completely ridiculous and have got no basis in reality. And they do it just because they want people to check out their videos. And that is not right. And I do not do that. I've never, ever, ever done that. All I want is what's best for the game, really. And right now, competitive is too, like... It's not competitive. It's just a lottery. A proper competitive system should allow you to build a team, I think, before you get into the game. And then once you're in the game, then you can play against each other and try and beat each other in that kind of way. Not go into a game with people who are not willing to play. And even, like, I know it's impossible for them to filter out these people, and that's a fair point. What then needs to happen to these people who are toxic, who are throwing matches? They need to be severely punished. How Blizzard come to the conclusions of doing that, I don't know. I'm not a game designer. I'm not Blizzard. All I'm doing is highlighting issues that are wrong with this game right now. And this, to me, is the primary issue. Everything else about this game is awesome. You look at the character designs, they're awesome. Look at Doomfist. He's ridiculous. What a hero that guy is. Look at the skins. Look at the maps. Look at just the way the game is. The lore is starting to kick up as well now, so that's getting better and better. The community, everything is great, but the only thing which really annoys me is the fact competitive is just in a state of, it's almost like in this, I mean, like, look, I don't want to keep flogging a dead horse or whatever the saying is, right? I do not want to play. I'm just hoping that I get a good team. I know I don't want to keep flogging a dead horse or whatever the saying is, right? I do not want to play a competitive game where it is complete random when I press that button. I'm just hoping that I get a good team. I know I'm going to play okay because I always play okay. I always try my best. All of you guys out there are the same. I've no doubt you go into games, you want to try your best. But there is a person on your team who might not be trying their best. And that means that suddenly you've got a problem. And they might not be trying their best because they're trolling, they're griefing, they're throwing, or whatever they're doing, right? That's fine. Or you've selected their hero and they want that hero, blah, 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 blah. But they then cause you to waste your time, and that is the worst thing. It is the worst feeling to me in this world, is to just have your time wasted, because time's precious, guys, and I don't want to sit there and just have somebody waste 20 minutes of my time because they can't be bothered to play. And this just goes back to the whole argument of being able to carry an Overwatch. If somebody is doing that, you can't just say to yourself, all right, I'm just going to play out of my mind and carry the game, because you can't do that. Sometimes in very, very lucky scenarios it might happen. You know, I've been there and won 5v6s twice, I think, in my entire Overwatch career, which is like, you know, that's an absolute once in a blue moon kind of event out of like literally thousands of games. Anyway, guys, I've been Siloser and this is Unit Lost, and do you think I was right to make that video? Let me know in the comments below, because I do read feedback. I know we get thousands of comments on this channel, but I do read feedback and I do value it. Everybody has got a point to make, so go and make your point below. All right, guys, I'll catch you on the next one. Toodaloo. Now entering King's Row. Select your hero. So I'm not going to play it tonight. I'm going to play it tomorrow night. But yeah, I'm going to play throughout this tomorrow night. Hey, check dan, ik ben Rotjoch op je beeldscherm. Gewoon Rotjoch. En ik ben hier met gewoon Boef, man. Wat jullie al lang willen, man. 1-1 Bars, we gaan het ding doen. Vorige keer sloten we positief af. Dit keer beginnen we positief. Jullie thuis, thanks voor de views op mijn vorige sessie. Dat is wel Rotjoch sowieso. Bang. Kijk, mijn moeder die ging stuk dus. Ik moest het wel maken bro, maar ik ben op doekoe brada. En dat is al jaren zo, want ik was radicaal. En dat was die fase ook. Voelt het in je laaf, in je kas, als in je fase ook. Dit zit in mijn bloed, broer, zo is mijn vader op. Brada, oordelen maakt me
me zo. Ik wil een range voor mijn vrouw, koop ik een cabrio. En dan gaat de dak eraf, zoals bij mijn laatste show. Ik ben op de streets, of ik ben op de beat. Drinken maar we poppen niet, controlen en we stoppen niet. Veel is merk nu, en dat vind jij merkwaardig. Je nooit van werk, brada, maar dit leven werkt aardig. Nu maak ik zware stappen, met eigen beleid. Nog steeds de Nike's aan als ik altijd naar binnen ren. Mijn dreadies waren opgeslagen, jullie kicken hem. Nu zie je me opblazen, alsof ik een kikker ben. De game is uitgespeeld, brada, dit is next level. Laat ze de trein pakken, nooit dat ik voor seks travel. Boef op de trek, schadelijk als 4 bommen. De buurt is fucking heet, toeristen komen niet zonnen. Ze komen Sani halen, of komen Assie halen. Ik ben met kannibalen, en ik mag niet falen. Laat er zitten naar mijn slaafgat. Ik was haar broer, ook al is het koud. Hallo. Ik weet nog goed dat ik net die rode demo stuurde. Hij zei me, jij gaat stralen net als chemokuren. Nu laat ik bitches schillen en vergeet te turen. Maar ik breng nog in de iets nog afgekeken muren. Sterk voor die sissa, ja, alleen de schuren. Nu zitten ze meer op hokken en ze breken puren. Is mijn ex-jarig, tot ik misschien eens die hoeken. Als ik keek zuur, die roem steeg. De waarde in mijn roem steeg. Struggle is een woord, maar degene die in de hoek leeft. Ren weg of doe mee. Ik ben in de pijn, jij weet jezelf niet. Ik zie het met mij na. Ben een rijder op mijn rijder, heb ik blijven staan. En nou is zo'n zin van 16 maanden staan. Binnen een jaar was een keer dat heeft je bijgegaan. Jij bleef zitten op je reetje, want we zijn voorbij gegaan. Nu ben ik schrijven aan, freestylen doe ik niet. Want dat betaalt niet, daar ben alleen op vies gelicht. Maar pak ik hem in de mooi, maar wat is het diep? Sneak, dit is mij een shit. Klerenkast open, twijfel of ik Gucci of Lacoste pak. Ik kan hem klippen in een Gucci of Lacoste pak. Want ik ben boef, had die jongen waar ze over praten. Zo high, maar ik doe geen telefoonreclames. Je maakt gewoon reclame. Ik heb flows voor haters, mij steeds ziek. Onder mij heb ik het overvaren. En zo is die blokken laten overvaren. 3 shows op het eigen meisje. Niks overlaat. En draait het om money, ik heb niks overlaat. Nice beats. Let's regroup. Maar ik heb nooit echt van klas. Natuurlijk komt dat van pas. Ik heb een plak hash, waarom dus dat plak hash? Wij deden dingen, dat er hier gedeed wordt. Die chick die me voor een halftijd skateboard. Van ver gekomen met die hard work baseball. Dat is mijn vrouw, last van mijn baseball. Van mijn lies, jij kan zeggen dat ik lieg, maar ik was altijd al het dief. Kan het vragen aan de streets, met de dingen op de fiets. Ging voor werk op pad. Dus die keer dat ik sliep, had de blauw me verrast. Ik kan niet leven als een bouwvakker elke dag. Maar ken een chick in de bouwvakker elke dag. Ik ken ook drerries die stoer doen, terwijl ze geen moer doen. Ik noem ze woeshoes als ze niks van vroeg doen. Waarom moet je vroeg doen? Regroup again. En ik was een boef toen. In de bias druk je rood, buiten beter push groen. Popo pakt me niet, vooral domme stamina. Mijn strijders zijn niet uit. Ik zat achter de bench, maar nu heb ik
Riker, can you stay with us a little bit more, please? Regroup. Widow, can you switch to something else? Push guys, ik had hem. Rano, kill hem. Mercy. En allow in the back, no grenade. Nice. Je bent niet van school leer fucken. Toch dom, 120 door een gladde. Alles voor mijn moeder, schijt aan wat het kost. En de studio is daar, dus ik hang op. Ik kan het bellen met jas, maar ik hang er op. Want die chick maakt mijn hoofd moe. En geld is de reden dat ik zo doe. Rennen voor de school toe. Nice, nice. I will not boost you, Riker. Wait. Okay, no. Payload, payload. Push je man. Nice. Alkmaar is gewoon binnen. Ik moet ook even een SO doen naar een paar mensen. Lange Rich Josje, je weet toch broer. Fuck op, jullie konden niet komen, maar next time. Koevoet, je weet zelf, ik zie jou in de bias. Die eerste beat is van Daniello. SO2OT voor die beat. Dat waren mijn shoutouts, man. Sowieso. Je weet toch? Shout-out naar Zo. SO naar Team Aussie. Nadir. Een dikke SO naar iedereen die steunt op iedereen zijn Do you want me to mercy or Shout-out naar Shout-out naar jou toch, als je ook Whatever you're most comfortable on. naar Beverwijk, Either Moes, one is Zwarte good. Markt, Struggle Life, ik ken het, Boef kent het. En nog één ding. Huh? Jullie weten toch, ik vlog tegenwoordig, of niet? Gewoon Boef is mijn kanaal, broer. Begin Ja, te we can try abonneren, this. zo'n beetje liefde, man. We don't need a second support for a second. Waar is de liefde gebleven? 101 bars. Maybe a hit scan would be nice. Kijk dan, je kijkt naar 101 bars, ik ben rottig op je beeldscherm. Do you want me to go hit scan? Ik heb het over Boef. Je weet toch, als iemand hard gaat, dan komt hij bij 101 bars. Let's do it. Okay, this looks good. Sowieso thanks, man, Rotjo. Straat is binnen. Free Koevoet. Ik kom met Empty die your van mind. Fenty, want ik wil niet Focus in de on tent. the task En at Koevoet die hand. zit binnen, dus logisch dat ik hem zie. Clannies bellen op, zeg maar waar moet ik het heen brengen? Blauw in de buurt, zag er net 5, geen tv-zender. Sla je deuren in, zolang ik mijn kleuren vind. Maar was hier net de kleine groep, maar die want ik I understand. maar toen man, jij leeft dit niet, we smoken op een stenen beat. Zie ons met de regenjas, brada waar het regent niet. Oepoes, ready zijn op OV's als het treinstation. En net Hij passief hier. Understood. Very well. Just let the widow come out. If she's fighting in her spawn, I can get her. Attackers incoming. Defend objective A. My ultimate is charged. Don't pick too much. Go for widow.
I can't heal it there, I can't pick because of the widow. Widow's dead. Okay. Sombra behind. Nice. Understood. My teleporter is almost ready to deploy. My ultimate is charging. Let's swap the widow for fair. Behind. Teleporter online. Heroes never die. Thank you. They know where TP is. Okay, well. My ultimate is charging. Alright, he's on the left. Ultimate is charging. Sombra behind. My blade is ready to be unleashed. Thank you. I am ready for resurrection. Breathing. Fusing no KO. I hear Marais, stay on the point, please. My ultimate ability is ready. Get back, I can't reach you there. Yeah, I need my dash reset, but that took the summer. Teleporter ready. You will have TP, I believe. Teleporter online. We have TP. My ultimate is charging. Heroes never die. Fair enough. We can finish. As you say. GG. Well played, guys. Final score 3-0. Hey, volg. Ik was Cassilas met net een donker vloes. Rook een assibrada en het maakt me hoger dan beroep. Dreddies rijden boren hier, dreddies klappen tories hier. Kijk van jouw wijk naar mijn wijk, de same story hier. Daarom, ik maak muziek voor een ieder die op straat is. Je pot, wortels voor je bitch, maar geeft je maat niks. Rappers die voor ons staan, die geeft ze maat niks. Fusing no KO. Niks en ik krijg mijn city en met 2 man die draagt fit. Ik heb het koud, vraag dan kan je sneller zetten. Wie wil je meeliften? Zeg maar wie het meent met mijn bitches die hun billen geven omdat ze geen reet hebben. Ik kwam niet binnen, maar nu zie je me op stage rappen. Ups en downs, schat, je weet niet hoe het leven loopt. Ik zie jij breekt je hart, broertje, en wij breken brood. Ik kwam ineens omhoog, is rappen dan die uitweg. Met Noord-Afrikanen, maar we vluchten via Zuidweg. Ups en downs, schat, je weet niet hoe het leven loopt. Ik zie jij breekt je hart, broertje, en wij breken brood. Ik kwam ineens
omhoog is rappen dan die uitweg. Met Noord-Afrikanen, maar we vluchten via Zuidweg. Hey, ik weet niet wat er los is, ik weet wel waar je loods is. Maar je shit is nat en we komen als het droog is. Je had het niet verwacht, maar nu zie je dat ik own bitch. En ik hoef je bitch niet, want ik heb een own bitch. En ze is back, dus ik leg haar op het dekbed. Zeg me mag ik zes, was de huur en ik heb het. Weet niet wat het is, motherfucker, maar ik heb het. Hoef 072, voeg me toe, ook op Snapchat. Neem een kijkje in mijn leven, van mijn leven kijk je op. Ben met strijders in de buurt en wat ik leef dat schrijf ik op. Als lege telly zonder lader, tuurlijk blijf ik op. Holland kan ik nog slapen, ik heb money aan mijn kop. Logisch, werd gesnitcht, dat was zo vies. Daarom moet je weten wie je als je fucking bro kiest. Logisch, ik werd gesnitcht, dat was zo vies. Daarom moet je weten wie je als je fucking bro kiest. Ups en downs, grap, je weet niet hoe het leven loopt. Ik zie jij breekt je hart, broertje, en wij breken brood. Ik kwam ineens omhoog, is rappen dan die uitweg. Met Noord-Afrikanen, maar we vluchten via Zuidweg. Iron Man, maybe try Reaper. Dit was het, man. Alkmaar is binnen, man. En zo naar deze boys sowieso. Eindhoven, ik heb lange Rich in de back, Archie in de back. Jopie, Moes, Nossa, Jusri, iedereen is hier. En sowieso ook een dikke SO naar Nedir, man. Nedir, man. Attack commences in 30 seconds. I can't wait to see you all in action. Sowieso een dikke SO naar deze. Ja, man. En al in pas, man. We doen dat, man. Boef, man. Je gaat hard, man. Blijf doorgaan, man. Blijf doen wat je doet. Weet je toch? En abonneer je op ons kanaal. 101 Bars, BNN. Je weet zelf wat je doet, man. Easy. 5, 4, 3, 2, 1. Attack commencing. I am moving the payload. Escort the enemy turret ahead. There's someone lifted up Reaper. One behind. Reaper behind. I understand. Enemy turret ahead. McCree in the house. Small house. Where? Yeah, he's running away. Yes. Understood. Maar nu gaan we rocken met Boef en Alkmaar. Ja, tuurlijk. Guys, let's try to group. Maybe Reaper instead of Tracer. No. Why, dude? Okay, it's okay. Don't focus on the character picks. Just fight. Got a back. Bitters empty. Don't get the brave, Genji. I'm not there, Dad. Nice. Wait, not kill in. Nice. My ultimate is charging. Tracy, get on the payload. If you're here anyway. What? I'm saying if you're here, get on the payload too. Then we have 3. It's faster. It doesn't go faster. It does. Maximum 3. Minimum. Maximum. Reaper up. Okay, let's regroup. Move back.
Are you sure it goes faster? Yeah, I'm very sure. You didn't notice? I never noticed that. The payload also heals you if you attack. I'm not even kidding. Product low, left side. Thank you. Oh wow. My ultimate is almost ready. Blues low. My servants never die. Product low. Is charging. Greetings. My ultimate is charging. Good soldier behind us. My ultimate is ready. Oh, they have heads or no. And the bastion. Be careful. My ultimate is charging. Oh, it's your save. Zie je dat why? Guys. Okay, whatever. My ultimate is charging. Go for Bastion. Yeah, love. My servants will never die. On the payload, all on the payload. Guys. Nice, good job. Nice. En die Glenny blijft om iets vragen, iedereen draagt merk. Maar niemand die het bloed. Ik draag een trainingspak met gaten laat je denken dat ze niets maken. Maar ondertussen ben ik gek en fuck je moeder. En ik wil niet meer gaan stressen, maar die tijden waren vroeger. Ja, die tijden waren vroeger. Wat bestrijders op de scooter. Nu valse kentekens over mij, de ben ik boetes, ben een poep. Ik hou afstand. Beter afstand. Beter doe relax, man. Beter doe relax, man. Huh? Ik hou afstand. Boef. Beter doe relax, man. Hey. What's up? So, Anna or second? No, you didn't? Okay, never mind. Maar ik heb die merrie niet. Ik laat mijn fans wachten, maar mijn clannies niet. Never. Kijk, niet alleen je telly staat op sparstaan. Don't go, Zen. Yeah. No. Just go DPS. If you don't want Symmetra, I can do Winston. Okay. Yeah, it's good. We steven stroom van nu on. Fuck laten wij zijn nu on. Ik kan het hebben over kweken in garages, maar dat doe ik niet, want ze zoeken nog naar daders. En moeders in de buurt hier zoeken nog naar vaders. Ik hou afstand. Gewoon al ik maar in de tent, poef vriend. En zo naar die strijders achter mij, sowieso. Rivalen konden niet bij zijn, jammer. Maar ik zie je ook nog maar rustig gaan.
Spitfire in de boot, ja man, boef. Zo, dit man. Ja toch, dat was hem. Ja toch, hij is dik gegaan in de boot. Alkmaar had hij hoog te houden, sowieso. Maar ja, zoals ik al zei... Stuck in the guide, boys. Deze winnen, dus jullie weten wat jullie moeten doen. Ga naar Facebook, Tsunami online. What? Deel en like deze sessie van Boef. En misschien komt deze baby's jouw kant op. Stuck in the guide. No. Just drop down. Push your left. Push half. Push your left. Nice. Hij volt. Oeps. Bad finger. Far behind. Very well. I go for fur. Ah! Hoezo word ik niet gerest? Dat is nog echt helemaal nergens op. Rush low. Nice. Hij volt ik in. Nice. Oh, nice one. Do we have TP? Yeah, we have TP. Oh, nice. Four charges. Got both TP and West. Nu wat? Teleport on attack. I cleared it. Okay, now. Dus yo. 10 seconds remaining. Mercy is about the rest. Sterben nicht. Огонь по готовности. TVS behind. Right side on. GG. GG. GG guys. GG guys. Nice group. Finals.
Pablo, de president, ja, ik squeeze die 9 milli net Castro. Ik spray bananas als Che Guevara, gorilla rebels. Alleen maar drama, ik leef in para, Godzilla levels. Ik ben de beast, dus ik word released op mijn enemies. Ik stek mijn cheese tegen Wackham C, zeg rest in peace. You best believe, ja, nu blow ik op net de explosief. Stash mijn brief van mijn 9 milli, die smash de beef. Is many baby, mijn flow is crazy als Machiavelli. Ik trek de Mac en tapon je Mac en dit maakt die heavy. Ik zeg niet serieus, ik kom eruit, ik maak die heavy. Ik ben een strijder, ik woon met Ali en 65. De tijd is heftig, nu voel ik, maar mannen zijn met 30. Bullet holes, mijn trucendoos is roekeloos. In de studio's ben ik super boos, ik heb doezelflows. Je kan niet tippen, jij funny nigga, jij fucking faggot. Ik kom als magic, ready for war met de automatic. Mijn go-go gadget, mijn flow is classic, Jurassic Bars. Ik ben de baas, buitenaard, planet Mars. Kill alles, man. Get him. Ik sta met de cheese, ren naar binnen en pakken de keys. Mijn stappen zijn vies, vlammen en squeeze als ik verlies. Alles of niets, meen ik ben al lang op de streets. Ik ga in zee en begraaf je onder de zand in de beach. Je kantelijk beats, maak het heet in een land waar het vriest. Schatje blijft bellen als bellen, ja, ze houdt van de beast. Soms ben ik gentle en neem er mee naar een holiday. Ik zet een stempel, ik sta op stage en ik word gepaid. Want ben ik broke hoor ik gekke dingen als ren naar binnen. Ik ren naar binnen als ik het pak weer met me chillen. Maar fuck die shit, je